Steken opzetten. Nu ga je steken opzetten, want hier kun je straks mee breien. Pak het rechte draad en sla deze om je duim en 2 vingers. Maak er een lus van. Steek de breinaald door de lus. Pak nu het linker draad van het bolletje wol en sla deze om de breinaald. Vervolgens haal je de lus van je rechte draad over de naald en trek deze aan. Nu heb je je eerste steek opgezet en begin je weer opnieuw. Je maakt een lus van je 2 vingers en je duim. Je steekt je naald er doorheen. Het linker draad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Je maakt een lus. Je steekt je naald er doorheen. Het linker draad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Dus je maakt een lus. De naald steek je er doorheen. Het linker draad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Je kunt het breiwerkje zo lang maken als je zelf wilt. Steken opzetten. Nu ga je steken opzetten, want hier kun je straks mee breien. Pak het rechte draad en sla deze om je duim en 2 vingers. Maak er een lus van. Steek de breinaald door de lus. Pak nu het linker draad van het bolletje wol en sla deze om de breinaald. Vervolgens haal je de lus van je rechte draad over de naald en trek deze aan. Nu heb je je eerste steek opgezet en begin je weer opnieuw. Je maakt een lus van je 2 vingers en je duim. Je steekt je naald er doorheen. Het linker draad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Je maakt een lus. Je steekt je naald er doorheen. Het linker draad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Dus je maakt een lus. De naald steek je er doorheen. Het linker draad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan.
Je kunt het breiwerkje zo lang maken als je zelf wilt. Steken opzetten. Nu ga je steken opzetten, want hier kun je straks mee breien. Pak het rechte draad en sla deze om je duim en 2 vingers. Maak er een lus van. Steek de breinaald door de lus. Pak nu het linker draad van het bolletje wol en sla deze om de breinaald. Vervolgens haal je de lus van je rechte draad over de naald en trek deze aan. Nu heb je je eerste steek opgezet en begin je weer opnieuw. Je maakt een lus van je 2 vingers en je duim. Je steekt je naald er doorheen. Het linker draad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Je maakt een lus. Je steekt je naald er doorheen. Het linker draad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Dus je maakt een lus. De naald steek je er doorheen. Het linker draad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Je kunt het breiwerkje zo lang maken als je zelf wilt. Steken opzetten. Nu ga je steken opzetten, want hier kun je straks mee breien. Pak het rechte draad en sla deze om je duim en 2 vingers. Maak er een lus van. Steek de breinaald door de lus. Pak nu het linker draad van het bolletje wol en sla deze om de breinaald. Vervolgens haal je de lus van je rechte draad over de naald en trek deze aan. Nu heb je je eerste steek opgezet en begin je weer opnieuw. Je maakt een lus van je 2 vingers en je duim. Je steekt je naald er doorheen. Het linker draad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Je maakt een lus. Je steekt je naald er doorheen. Het linker draad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Dus je maakt een lus. De naald steek je er doorheen. Het linker draad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan.
Je kunt het breiwerkje zo lang maken als je zelf wilt. Steken opzetten. Nu ga je steken opzetten, want hier kun je straks mee breien. Pak het rechte draad en sla deze om je duim en 2 vingers. Maak er een lus van. Steek de breinaald door de lus. Pak nu het linkerdraad van het bolletje wol en sla deze om de breinaald. Vervolgens haal je de lus van je rechte draad over de naald en trek deze aan. Nu heb je je eerste steek opgezet en begin je weer opnieuw. Je maakt een lus van je 2 vingers en je duim. Je steekt je naald er doorheen. Het linkerdraad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Je maakt een lus. Je steekt je naald er doorheen. Het linkerdraad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Dus je maakt een lus. De naald steek je er doorheen. Het linkerdraad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Je kunt het breiwerkje zo lang maken als je zelf wilt. Steken opzetten. Nu ga je steken opzetten, want hier kun je straks mee breien. Pak het rechte draad en sla deze om je duim en 2 vingers. Maak er een lus van. Steek de breinaald door de lus. Pak nu het linkerdraad van het bolletje wol en sla deze om de breinaald. Vervolgens haal je de lus van je rechte draad over de naald en trek deze aan. Nu heb je je eerste steek opgezet en begin je weer opnieuw. Je maakt een lus van je 2 vingers en je duim. Je steekt je naald er doorheen. Het linkerdraad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Je maakt een lus. Je steekt je naald er doorheen. Het linkerdraad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Dus je maakt een lus. De naald steek je er doorheen. Het linkerdraad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan.
Je kunt het breiwerkje zo lang maken als je zelf wilt. Steken opzetten. Nu ga je steken opzetten, want hier kun je straks mee breien. Pak het rechte draad en sla deze om je duim en 2 vingers. Maak er een lus van. Steek de breinaald door de lus. Pak nu het linkerdraad van het bolletje wol en sla deze om de breinaald. Vervolgens haal je de lus van je rechte draad over de naald en trek deze aan. Nu heb je je eerste steek opgezet en begin je weer opnieuw. Je maakt een lus van je 2 vingers en je duim. Je steekt je naald er doorheen. Het linkerdraad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Je maakt een lus. Je steekt je naald er doorheen. Het linkerdraad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Dus je maakt een lus. De naald steek je er doorheen. Het linkerdraad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Je kunt het breiwerkje zo lang maken als je zelf wilt.